Rodolf, nu staan we voor de Markt van Antwerpen, Damplein 5. Ja. Dus, nou ja, dat is een indrukwekkend pand. Ja, het is een voorbeeld van een object dat volledig is gemoderniseerd in de, met behoud van de stijl. Dus echt helemaal af. Extra keuken. Oh, er zijn meerdere keukens. Hier. Nog de hoofdkeuken. Oh, oké. Okay. Ja. Dolf, met deze hoef ik het eigenlijk ook niet te vragen. Dit is ook wel een huis waar jij ook wel in zou kunnen wonen. Ja, zowel het pand zelf als de inrichting is gewoon prachtig. Helemaal klaar. Ja, het is heel mooi. Heel mooi. Oh ja, dit is wel een richting. Het is 12 uur, kerst. Ja, ik dacht dat Daar, Marietta. Hoi. Was je ook op tour? On tour. Maria, Ria, ga je nou weg? Maar je gaat echt weg. Je gaat weg uit Zeeland. Ja, we gaan weg uit Zeeland. Ah. In Zuid-Limburg wonen. Ja, hoe lang is het geleden dat ik hier was? 3 jaar geleden of zo? 3,5 jaar geleden, ja. Ja. Ik heb een keer een atelier gestart. Dus ja. Mijn man woonde hier al. Muze-musje. Muze-musje, ja. En dat liep, ja, het is eigenlijk hartstikke goed gegaan allemaal. Ja. Ja, wij komen regelmatig in Zuid-Limburg, omdat we al een woning in Maastricht hebben. Ja, we voelen ons daar gewoon meer thuis. Ja. Dus vandaar dat we op een gegeven moment dachten van, ja. Ja, als sales stelt me dat natuurlijk enorm teleur, maar Zuid-Limburg is wel heel mooi. Ja, en je bent zo in Duitsland, zo in België. Ja, we gaan wonen in Vaals. Echt. In Vaals zelfs? Ja, in een beschermd natuurgebied. Dat is ook van het drielandenpunt, toch? Ja, daar kijken we op uit. Oh, buitengewoon. Ja, echt nou, prachtig daar, ja. Dat is super, dus ja. En, maar nu ben je, ja, dan ga je het dus inderdaad hier verkopen. Nou, het is een prachtig pand in de Bellingstraat, hè? Ja. Ja, dus, ja, dat ging ons ook wel een beetje aan het hart, hoor, met het pand. Het liefst zouden we het oppakken en meenemen, maar ja, dat gaat niet. Nee, nee. We hopen dat er een liefhebber komt voor dit pand. Ja. Die net zoveel van het huis gaan houden als wij. De Van Hielden, ja, dat is bij hem een prachtige balk. Weet je toevallig hoe oud dit huis is? Of weet Dolf dat misschien uit zijn hoofd? Ja, 16, 15, ongeveer. Ja, het is een heel oud straatje, Bellingstraat. Heel oud straatje, ja. Ze hebben het in de jaren 70 helemaal gerenoveerd met de oude materialen. Dus vandaar dat het ook allemaal zo netjes uitziet. En ze hebben of een mooie balken, dat hebben ze allemaal behouden. Ja, dit was inderdaad een van de straten waar toen, want het was de Spanjaardstraat en zo, dat was allemaal behoorlijk vervallen toen. Toen hebben we het helemaal. Ja, dit ook. En dit was een kantoorpand. Dus mijn man heeft het helemaal om laten bouwen naar een woonhuis. Ja, het is, ja, je woont in de binnenstad, maar het is heel stil. En nu vraag ik me opeens af, want het is natuurlijk een klein straatje, maar hebben jullie een auto? Ja. Parkeren jullie dan altijd op Bellingpleintje? Of? Ja, we hebben een garage op de binnenkant. Ah, oké. Okay. Ja. Maar die hoort er niet bij waarschijnlijk. Ja. Nee. Hey, maar we waren toch vorige keer nog niet boven geweest, maar mag ik daar ook even kijken? Ja, dan gaan we even naar boven. Heel leuk. Kijk, gelijk wat een mooie boekenkast is dat, zeg. Prachtig. Mag ik hier gewoon de slaapkamer in? De werkkamer moet ik zeggen. Ja, dit is een soort van loft. Het is een werkkamer, een slaapkamer, een badkamer. Oh, die is tof zeg. Ja. Oh, dat is die kast loopt helemaal door naar beneden. Ja, die kast loopt. Ja, precies. Dat herinner ik me nu. Ja. Maar ja, dat neem je allemaal mee natuurlijk. Ja, dat nemen we allemaal mee. Ja, de boekenkast zelf niet, maar wel de boeken. Ja, mooi. Ja. Maar ik kan weer, ik kan helemaal goed lopen. Ik heb wel last van natuurlijk.
houden. Je had de woonkamer boven het poortje. Ja. Was het zo? Ja. Dan moet ik even raar lopen, want anders kom ik zelf weer in beeld. Dat is wel, ja, ik vind het wel een mooie oplossing zo hoor. Dolf, wat hebben we hier? Het Vosjen in de Latijnse Schoolstraat? Nee, dit is de Blindehoek. Dus is het toch Blindehoek, dit stuk? Blindehoek, de hoek Latijnse Schoolstraat, Bogaardstraat. Geïsoleerd en de tweede verdieping wordt nog hier. Ja, want Dolf, deze mensen die zijn eigenlijk al, die zijn al weg. Dus, toch? Die zijn al verhuisd? Ja. Ja. Een kleine voorkamer. Het glas in lood, of is dat geen glas in lood? Ja, toch? Nee, dat zijn losse achterzette ramen. Wel een grote glas, of vlak maar geen glas in lood. Nu moet ik weer een beetje oriënteren. Hoort dit nou bij het archief wat ik daar nu zie? Ja, klopt. En hier is een achterom. Hier kom je weer op straat, het poortje. Ja, ideaal. Dat komt je niet heel vaak tegen in de binnenstad en achterom. Nee. Altijd door het huis. Nee. Nee, dit is nog een mooi oud trappetje. Ja. Die bankkasten rondom de schoorsteen. Ja. Nou, dan kijk ik zo de Bogaardstraat in. Mooi. Mooi. En met Dolf, nu hebben we toch een mooi rondje gedaan. Vier huizen achter elkaar. En we moeten eerlijk zijn, niet iedereen kan dit soort huizen betalen. Het is binnenstaat, monumentaal, grote huizen ook. Zelfs die ene, de eerste die een beetje klein leek, is toch eigenlijk heel groot. Met die kelder en de kinderdijk. Ja. En een prachtig huis. We hadden het er net even kort over. En soms staat een huis zo vol dat je niet goed ziet hoe het pand nu werkelijk is. Deze mevrouw ook. Dus ja, 3000 blikken heeft ze verzameld. Dat is prachtig natuurlijk, maar ja, dat is wel het eerste wat je ziet. Ja, het is voor een bepaalde doelgroep die er niet doorheen kan kijken. Dat is soms wel eens lastig. Ja. Aan de andere kant heeft het ook weer de sfeer die de eigenaar erin heeft aangebracht. Dus het heeft eigenlijk twee kanten. Ja. Maar het kan wel eens tegenwerken. Maar goed, het is, er zijn vier mensen hebben genoeg te kiezen nog steeds in Middelburg. Dus, er komen er meer bij. Ja, nou, hou ons op de hoogte, want ik ga graag met jullie meekijken. Dat heb ik al begrepen. Dank jullie wel voor de rondleiding. En jij ook. En kom de volgende keer. Helemaal goed. Hey, fijne dag nog. Dankjewel.